En een speciaal welkom, and I would like to bid a special welcome to professor Pieter van Holhoven, de heer Jaap Smit, commissaris van de Koning in Zuid-Holland, captain Ben Geroot, air attaché at the Embassy of the United States of America, and flying officer Mr. Gregor Gomez of the British Embassy, and Mr. Andrew van Veen of the Canadian Embassy. And a special welcome for the families who came here from the United States of America, Great Britain, Canada, and even from the United Arab Emirates, and the representatives from the Royal British Legion. Professor van Holhoven, distinguished guests, family members, beste mensen. Het is eigenlijk een wonder dat ik hier sta, dat we hier met z'n allen bij elkaar zijn. Want het had niet veel gescheeld of de inzet en de opoffering van z'n 36 zeer jonge mannen was eigenlijk verloren geraakt in de mist van de tijd. Het feit dat we hier toch zijn, heeft eigenlijk te maken met iets wat twee jaar geleden is gevonden. Iets onbeduidends. Ik heb het hier bij me, ik zal het even pakken. Het is goed weggestopt. Wat is dit? Het is een .50 huls, een Amerikaanse makelij, gemaakt in 1943 in de Remington Arms Fabriek in Bridgeport in Amerika. Waarschijnlijk door vrouwen, dat is natuurlijk heel een legertje van vrouwen die in de fabrieken aan het maken was. Ik heb deze gevonden in een veld net buiten Asperen en u zult denken, het is vrij onbeduidend, een stukje metaal. Maar je moet zich beseffen, hier zit een heel erg dramatisch verhaal achter. Want via deze huls zijn wij, en ikzelf en de stichting, zijn op het spoor gekomen van een B-17, een eenzame B-17, die boven Asperen werd aangevallen door Duitse vliegtuigen, is zwaar beschadigd, dus er heeft een luchtgevecht plaatsgevonden. Deze huls is tijdens die strijd op leven en dood naar beneden gevallen in een weiland. De boer heeft hem omgeploegd en 70 jaar later wordt hij weer gevonden. Dit leidde dan weer tot meer onderzoek en eigenlijk het idee samen met de stichting om een monument te maken. Eerst nog voor deze ene B-17.
Daar moet ik kijken. Nou, goed zo.